Mijn naam is Stealth, a.k.a. Royal Blood. Dat is mijn man Shalab Blood. Blood Spill. Mijn man Emphasis. Emphasis, what's up? Samen ja, voor me gewoon die Ein Click. Ein Click, we werken nauw samen met andere artiesten, weet je, die echt close tot ons staan, weet je. Dus ja, boys als Ein Kais, boys als Warface, Manic. Self-sacrifice, Black Vices, weet je. Allemaal boys gewoon die jullie gaan horen op tracks, weet je. En ja, zoals je zelf zegt, die gewoon bij ons steeds staan wanneer we een live performance doen, weet je. Maar hey, toch, omdat het zo'n grote groep is, is het soms een beetje moeilijk om altijd gewoon, weet je, op een bepaald moment bij elkaar te zijn. Sommigen zijn aan het werken, sommigen moeten hun zaken regelen en zo, weet je. We hebben een stuk of 7, 8 tracks op de SoundClick site, weet je. Gewoon bij de SoundClick site. Eindelijk, weet je, gewoon achter elkaar. En dan kan je ook zeker 8 tracks vinden die te downloaden zijn, te beluisteren zijn. Binnenkort komt dus de promo tape, weet je, 25 tracks, beats, snippets, volle tracks, ja. Weet je, zodat je een beeld kan krijgen van wat onze sound is, weet je. Zitten oude tracks ertussen, zitten zeg maar meer recente tracks die recent opgenomen zijn, weet je, half. Gewoon puur om een beeld te krijgen, weet je. Die Strictly Business is alleen maar is gewoon een topje van de ijsberg, gewoon, weet je. Kijk, je hoort hem gelijk hier op de achtergrond, weet je. Dan weet je al gewoon in wat voor flavor we zitten, gewoon. In principe verbehandelen we gewoon alles. Van alles. En bij ons de kennis zit gewoon van dingen overbrengen zoals ze zijn, weet je. Zelfs wanneer, zelfs als we de kennis bezitten dat mensen bepaalde dingen die willen horen, toch brengen we het zo. Niet omdat we een punt willen maken, niet omdat we zo graag het zo willen brengen, maar gewoon omdat we dan in ons element zitten, weet je. Alles wat ons dwars zit, we laten het gewoon weten dat ons dwars zit. En niet eens alles, niet eens wat ons alleen maar dwars zit, maar ook alles wat wij flexie vinden. We zijn op de gedachte gekomen die promotape te maken. Gewoon puur wat is iets van, hey, we moeten gewoon iets maken voor de boys in de hood, weet je. Weet je, we gewoon beginnen gewoon thuis. We hebben zoiets van, als je thuis, zeg maar, je shit niet kan delen, vind ik zelf zo dat je, zeg maar, buiten niks te zoeken hebt. Dus je begint gewoon eerst thuis en dan komt de rest vanzelf, weet je. Het is gewoon een beetje verspreiding. Je begint bij een kern en dan ga je steeds langzamer een steeds grotere kring maken, weet je. I split your face with a razor blade, infected with AIDS, and put a hole through your braids, exposing your brains. We chosen to reign over this rap shit, like standing ovations. We about to clap clicks, slap dicks against rappers who think they're the best. You caught in a line of fire, homes, you need more than a vest. Strictly head shots, I'm not aiming for the chest. Fuck with top notch MCs, not playing with the rest. Kom postman vandaag. Nou, dat is Frozen Wake. Waar hij vandaan komt. Vraag hem. Misschien is hij het vergeten of zo, maar vraag hem waar hij vandaan komt, snap je? Het is Frozen Wake. Er zit meer potentie in die wijk, weet je. Alleen, ja, we moeten gewoon beter samenwerken gewoon en onze shit gewoon beter promoten. Gewoon van een zakelijke perspectief naar die. Naar sommige dingen kijken, weet je. Daar moeten we onszelf gewoon goed in trainen, want we wachten niet gewoon met open handen van hey, kom ons helpen dit. We doen onze eigen dingen, we doen onze eigen zaken, we investeren gewoon in onszelf. Als we niet aangeboden krijgen, dan moeten we maar zelf op zoek naartoe gaan. Als we niet krijgen, dan nemen we het. Het is een of de andere. En als dat niet allebei lukt, dan houd het maar op. Ik zeg geen ding eerlijk. Als het gewoon niet aan onze eigen kracht lag om dingen gedaan te krijgen, waren we waarschijnlijk allemaal al gestopt. Want ik zeg eerlijk, het is bloed, zweet en tranen geweest. Een lange berg geweest. Fit it out in the jungle, so la Versace, mariachi, bro. I walk with my instrument, sonny, yeah, yo, I might be. On some other shit and I couldn't get less. I pack a gun in a vest, when it start though, I ain't even gonna say much. I never speak too much, I keep my mouth in the hush shut. I move in silence. I shoot with my eyes closed in pitch blackness. I feel your presence like a sixth sense. I'm a menace, inflict damage. Now who's the baddest, who's the hardest? It's time for harvest. Brave up, play your part, praise the God, Godfathers in this. Grandsons and granddaughters, play your part in this shit. We hebben gewoon een plek waar we kunnen opnemen, weet je. Waar we gewoon samen kunnen komen en gewoon praten over sommige dingen die ons bezighouden, weet je, hoe we van hier en daar gewoon verder gaan. Maar als je bedoelt zoiets als een buurthuis waar dit of boys echt gewoon hun creativiteit gewoon op los kunnen laten,
geen ene flikker. Weet je, dat is ook iets waar we achteraan moeten gaan, weet je. En ja, gewoon via de gemeente, via subsidies gewoon moeten regelen. Zodat er gewoon wordt gedaan aan, zodat er iets wordt gedaan aan de talent en potentie die daar rondloopt, weet je. Want het is echt zo'n clash of the titans, swords to the test, nothing more than the director's cut. I murder you and your grandson, just to stay on top. You push your luck, I spray your block, hit your resident. Yes, I murder MCs and make it look like an accident. I'm back again with punchlines that was smacking men, forcing him to backflip. Yeah, my dick's so hard, I leave bitches with a fat lip. The fact is, I shot hot. Not like the average Joe, you suffer losses. Y'all don't wanna be a player no more, Dunny. Get your hair cuts. Get your hair cuts. Get your lines fixed. The shit, that's the shit right there. That's the shit niggas need to hear. Snap je? I ain't click. Crows Blacks promo tape. Hey, overal waar je ons tegenkomt, we lopen met deze shit. Ja, we hebben gewoon een sterke productieteam. Weet je? Van Self-Sacrifice tot Warface. Dat zijn die boys die even vandaag niet aanwezig zijn. Ik heb ook een broertje die beats maakt, Ill Kid. De outro is ook van hem. Dus ja, we vonden gewoon dat we ook gewoon ja, respect aan de producers, weet je. Dus even gewoon their moment of shine, gewoon laten horen van weet je, wat voor kwaliteiten zij bezitten. Trouwens, vergeet Fortress niet, joh. Ah, Fortress ook. Het staat alleen maar één beat van hem, weet je, maar hij heeft een aantal beats voor ons klaar liggen van, ja, weet je, Manic, dat is het ook, een beats van hem, weet je, maar gewoon strictly business, is door Manic gemaakt, weet je, die beat. Involved in conflicts, no time for bullshit, get rid of it with that nonsense. You're finning for shine, you're playing yourself, we're living in hell. You might as well throw some gasoline over yourself. Light a match, burn yourself. Now that's a good way to shine, shine in hell. Als deze man mij een verse laat horen gewoon, dan denk ik bij mezelf, damn, ik kan niet zwakker komen gewoon dan die verse. Oh, weet je? Ik kan die nieuwe verse gaan schrijven. Dan moet ik gewoon, dan moet ik naar huis gaan, ik moet een nieuwe verse gewoon schrijven, weet je. Anders weiger ik gewoon om die track te komen, snap je? En zo houden we elkaar in balans en dat hoor je gewoon op die tracks gewoon, weet je. Hij stond, weet je, we zitten samen op een track, we zitten in dezelfde crew. Maar eigenlijk willen we allemaal stuk voor stuk elkaar afmaken. Tuurlijk, we maken elkaar af. We zeggen het gewoon eerlijk gewoon. Nee, weet je, precies dat de reden waarom we ons zo zorgen voor dat ieder, zeg maar, zijn niveau gewoon gedwongen is om zijn niveau op te krikken. Hey yo, these niggas don't know what time it is. Like they're dealing with a jet lag, so confused. I'm like CNN bringing you some breaking news. And I'm not a b-boy, but I'm breaking moves. And I study laws to break some rules. So y'all niggas better slow down and hit the brakes. Cause I spit razor blades that will split your face. A top gunner. Het is gewoon de basis, weet je. Er zijn een paar snippets. Sommige pokoes zijn er niet helemaal op, weet je. Maar dat is gewoon om jullie die shit te laten horen. Gewoon in de straat. Gewoon, de straat heeft honger, weet je. Dus ja, we komen gewoon de straat voeden met deze shit. Maar ondertussen zijn we hard bezig, weet toch, om nieuwe tracks te fixen. We hebben een paar nieuwe tracks af, weet je. Dus we hopen, weet toch, nog net voor het einde van deze zomer met echt iets concreets te komen, weet je. Dat ook gewoon in de winkel gaat liggen, weet toch, clip, weet je. We zijn gewoon voornamelijk nu echt bezig om te promoten en op te nemen gewoon. Als je die cd checkt, zet hem in je computer. En dan kan je de videoclip checken van Anti-Global Domination. Stealth Assassin, Manic, Warface en die clip gemaakt door Self-Sacrifice. Check, die videoclip is niet je average videoclip. Het is gewoon originele shit. En je zult torens zien omvallen, vliegtuigen, vliegen. Hey yo, four shots for every slave they took, for every page stolen out of history books, for the misery we went through to come out right. Revolution is the key, I best prepare for the fight. We travel at light, beware for the night. We got 21st century Arabian Nights. Sweat for bombs to explode. Fuck global domination, we taking back control. No more lies, but can the truth resurrect or the innocent die for no reason? Operation Iraqi Freedom, I don't believe them. En stel, wanneer mensen die video gaan checken, ze gaan die shit begrijpen. Het is niet dat we mensen willen beledigen, dat is zeker niet. Maar ja, die beelden die je ziet, heb je ook zelf op tv gezien. En waar breng je in de vorm van een track, een song, teksten. Kleine samenvatting van het nieuws.